in de toekomst. We gaan beginnen met een stukje gezang. Dat wordt gebracht door het duo Springlevend. En ze zijn nog levendiger geworden, want ze hebben vandaag te horen gekregen dat ze aanstaande vrijdag echt in de finale van het LVK staan. Geef de buitenmars en opmars voor het duo Springlevend. Wat is de naam? Daan de Tweede. Daan de Tweede. Oké, Daan de Tweede. Goedenavond. We hebben een kapelletje erbij en alles, geweldig. Wow, yes. En veel zijn springlevend. Ja. Al zien van wat ik zeg vanavond een beetje minder springlevend. Want we hebben de hele dag een feestje gevierd. Want we hebben gehuurd dat we in de finale van de LVK staan. Dus we hebben gewoon toch nog even extra feest maken. Ja, we gaan nog een feestje. We hebben nog een flinke feest, maar dat gaat door. Het liedje van vorig jaar LVK, waar we met beginnen. Yes. Zolang we nog bestaan. Begrijpt u? Play. Links, rechts. En wie soepelen zo. Yes. Ik ligt op boven na. Oh, ik wil. Ik beschrijf hem vandaag. Schönste Platz ist, und Limburg